Ik ben Maricht van der Valk. Ik ben aan opgegroeid in de Westerrijn. En ja, dan terug mijn kleur. Als in van nou, best toch oors. Het is een orenkleur als de rest. Hè. Het is een dorp en er is al heel weinig kleur in het dorp. Dus dat is gewoon opvallend en daar was het wel op wezen. Want hoe voornaam is het? Hoe die bijgelijks de oren bij in die? Nou, meer als bijvoorbeeld grapjes maatje als Chinees en een Chinese egentje naaidwan of nou, maar mijn Zwarte Piet, dat hoeft net te sminkt worden, want de best al zwart en hahaha. Nou ja, dat ben wel inderdaad de confrontatie van oké, ik ben toch gehoord. Soms dan wordt het nog wel zijn van nou, wat zou mooi een donker famke wat Fries praten kan. Ja, en dat is, ik voor heel veel mensen is dat nog net normaal. Terwijl ik hier opgegroeid ben. Het is mijn memmentaal, dus ik weet net beter dan dat. Nee. En dat kan als een compliment, hè, kan je dat als een compliment opvatten. Maar ergens is dan de verhouding scheef. Want hoe kan ik net Fries praten? Nou is het, zo'n de laatste 2 weken is het weer enorm op agenda gekomen. Wat is ervan? Ja, ik ben blijd. Het heeft mij echt een heel soort ding dat ik op een gegeven moment zeg dat eigenlijk de hele wereld opstond. Ondanks het corona en natuurlijk het is hartstikke dubbel. Maar ik heb wel kippenvel gehad toen ik dat zeg wat er op de Dam gebeurde. En toen dacht ik, ik ben het de enige. We zijn maar zoveel mensen die dit zo vieren.